U luistert naar RTV Krimpenerwaard. RTV Woensdagmiddag tussen 2 en 3. Goedemiddag luisteraars van RTV Krimpenerwaard. Welkom bij Bedrijf aan het Woord en ik ben Leon de Wit. Lekkere slepende muziek van UB40 bij Bedrijf aan het Woord. Hier bij RTV Krimpenerwaard. En we hebben inmiddels te gast in onze studio Alex Mastwijk. Goedemiddag, Alex. Goedemiddag, Leon. Kijk, je komt goed door. En ja, ik zie toch dat er van alles en nog wat hier veranderd is. Want er staan camera's en er gebeurt van alles. Leg uit, jij bent van Alma Film Producties. En je hebt ook een nieuw bedrijf gestart. Dat klopt? Ja, nieuw bedrijf gestart in januari. En de naam zegt het al, Alma Film Producties. Dus ook al zit je bij de radio te gast, dan zorg je wel dat daar opnamen van worden gemaakt. Ja. Dat is wel leuk voor de presentator van de radio. Ja. Als voor mezelf om te publiceren, zeg maar, op Facebook en bij RTV Krimpen de Waard, waar ik ook een onderdeel van ben. Ja, daar laten we het vrijwilliger. Vrijwilliger. Cameraman en editor, zeg maar. Oké, okay, hartstikke mooi. Nou, dat moet je nagaan. Ik had de folder van jou gevonden vorige week en ik wist het niet eens. Zo vers is het allemaal. Wat beoog je met dit bedrijf? Nou, met het bedrijf, dat is, eigenlijk beoog ik daarmee dat ik, bedrijfsfilm staat er keurig netjes op, die wil ik graag maken. Maar met name sollicitatievideo's, daar heb ik een nieuw procedé voor ontwikkeld, waar mensen die in de WW zitten, ik kom zelf ook uit de UWV, helaas daar 40 jaar werken, kom je in de UWV terecht. Daarom ben ik eigenlijk ook voor mezelf begonnen, zeg maar. Mm-hmm. Maar ik heb een sollicitatievideo ontwikkeld, waar mensen zichzelf kunnen presenteren in zeg maar 50 seconden. Maar waar ze zichzelf kunnen presenteren met beelden vanuit het verleden of wat ze zouden willen doen. Ik heb een voorbeeld gemaakt op mijn website van een voetballer. Spreekt tot de verbeelding als je voetbalbeelden laat zien. Maar het kan ook iemand zijn uit de horeca of die in de, zeg maar, in de tuinbouw of waar ook in gewerkt heeft. Ja. Ik zorg dat er een heel mooi filmpje komt. Mooie tekst. En ja, ik denk dat ze daar gewoon, als ze dat meesturen met de cv, dat er meer aandacht is voor die persoon dan alleen maar een geschreven brief, zeg maar, of via digitaal. Ja, je brengt de mensen dus helemaal in beeld met wat ze gedaan hebben misschien wel, hoe ze gewerkt hebben. Ja. Dus maak je ook van de mensen een persoonlijke opname terwijl ze aan het werk zijn? Moet ik dat zo zien? Nee, het zou kunnen, ook nog daarnaast. Maar het zou kunnen zijn dat ze zelf bestaande beelden hebben of foto's. En die kan ik op een hele ludieke manier. Ze worden voor een groen scherm gefilmd. En op een hele ludieke manier zie je eigenlijk in een hele mooie beeldmateriaal, zeg maar. Ja. Zie je een heel kort stukje uit hun werkleven, zeg maar. En zij maken in principe een pitch, zoals dat zo mooi heet tegenwoordig, voor de camera. Ja. Waarbij ze in een zeer korte, want 50 seconden is kort natuurlijk, maar het moet in deze tijd van snelheid moet het ook moet kort zo zijn. Ja. Want misschien moet degene die hem aanneemt hem wel 30 kijken. Dus het moet kort zijn, krachtig, visueel goed. En dat ga jij organiseren. Daar is garant voor. Dat is, ik denk dat dat zeg maar, wat mij betreft, wel een goede markt is. Ja, ik denk het zeker. Ja. En je ziet wel eens van die, met aanhalingstekens een beetje stuntelige filmpjes waar ze wat moeten zeggen, maar dan hebben ze moeite. Mensen hebben moeite mee om voor de camera iets te zeggen. Ja. Niet als het in deeltjes wordt opgenomen en ze mogen een paar zinnetjes zeggen. Dan precies. Een beetje oefenen. Dus heb je ook een methodiek voor om ze dat een methodiek voor mee en te dan nemen. Komen de mensen heel zeker en goed over, zeg maar. Dat is het ene aspect. Verder zie ik dat je bedrijfsfilms doet. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Het zegt het al, de naam bedrijfsfilms, maar bedrijven willen zich vaak profileren. Maar hoe doen ze dat? Advertentie in de krant, dat spreekt niet meer zo aan, of minder, of niet altijd aan beelden. Beelden spreken veel meer voor zich. Ja. Dan kan je ook op mijn website kan je daar voorbeelden van zien. En ik weet van degene die al bedrijfsfilms hebben laten maken, dat ze daardoor meer kans hebben gehad, zeg maar, om klanten naar binnen te trekken. Ja, in principe stuur je die film mee met een offerteverzending. Zeg van, dit ben ik. Of je zet het op je website als bedrijf. Nou, als een bedrijf komt en interesse hebt, zeg maar, dan gaan we eerst een mooi intakegesprek. Wat willen ze? Wat wil de klant? Ik heb zelf ideeën. Vaak vinden ze dat leuk. Soms hebben ze zelf geen ideeën. En dan maken we een scenario. Dan gaan we dat keurig filmen, zeg maar. In een aantal keer. Dat kan ook. Hoeft niet alleen van het bedrijf zelf, maar ook de omgeving waar ze mee werken. Mm-hmm.
En dan gaan we dat netjes op film zetten. Dan gaan we naar de klant weer toe. En die zou kunnen zeggen van, nou, ik vind dit moet er niet in. Of dat juist wel. Of dat vind ik heel sterk. Nou, en dan gaan we daarna een eindfase werken, zeg maar. Nou, waar de klant super tevreden mee is. En ook dat is niet te lang. Een bedrijfsfilm moet ook maar 2 minuten duren. Ja, precies. Dat wilde ik ook. Het is tegenwoordig de wereld van de snelheid. Ja. Daarna doe je ook familiefilms, reportages. Ja. Productvideo's, dat vind ik ook wel interessant. Ja. Dus mensen hebben een nieuw product of willen echt iets laten zien op internet. Ja. Voor webshops, neem ik aan. Voor webshops bijvoorbeeld. Dan wordt het van alle kanten belicht, zeg maar. Keurig netjes in details erbij wat het product inhoudt. Ja. En ja, dan goed uitgelicht, zeg maar, als ze dat op de website tonen. Ja. Ja, dan, En je bent goed geoutilleerd. Ik zie hier heel veel apparatuur en materiaal. Dat is een hele investering geweest, denk ik. Dat is, maar ja, als je moet starten als filmproductiebedrijf, dan kan je wel met je mobiele telefoon binnenkomen. Je kan ook filmpjes meemaken, maar dat gaat echt niet meer lukken. Nee. En zelf had ik wel iets en ook erbij geïnvesteerd, zeg maar. En de kennis heb ik eigenlijk ook wel met name het laatste 1,5 jaar op gedaan bij RTV, zeg maar. Waar je op moet letten, wat je moet aanschaffen. Je kan zomaar wat aanschaffen, maar als dat niet het juiste is, dan heb je heel veel kosten. Dus heb je ook weer RTV-Krimperwaard in de dat is met name Paul de Heus. Ja, die heeft mij eigenlijk... wie heeft hij niet bij RTV-TV erbij gehaald? Ja. Maar erbij gehaald. En toen is het eigenlijk allemaal in een stroomversnelling gegaan. Ja. En hoe ga je je klanten werven? Nou, mijn klanten werf ik onder andere door een hele ludieke website. Die is, dat moet ik ook even bij zeggen, die is door firma Kriskas uit Lekkerkerk gemaakt. En dan moet ik zeggen, ja, daar zitten vormgeesten. Christina. Ja. Dus een deel van haar naam zit al in het bedrijf. En ja, als je daarmee aan de slag gaat, dan krijg je al zo. Dan knalt het van het scherm af. Dan knalt het van het scherm af, zeg maar. En dan krijg je zo zin, zeg maar, om je te presenteren. Ja. Nou, en iedereen die naar de website gaat, die ziet ook gelijk start met een hele ludieke film, zeg maar. En ja, en dan is het... Ik zit voor de radio, proberen via de nieuwsgaring, dus de kranten, op te zoeken. En, en mond-op-mond reclame, daar hoop ik het wel van te hebben in Krimpende Waard. Ik heb me ook aangesloten bij ZZP Krimpende Waard. Ja, wilde ik net ook vragen. Ja, brancheorganisaties. Sorry dat ik je voor ben, Leon. Nee, dat geeft niet. Helemaal goed. Maar ja, je probeert op die manier jezelf zo breed mogelijk te vertegenwoordigen. Ja, dus, belangrijk. Dat is leuk, want ZZP Krimpenwaard heeft me uitgenodigd om de pitsfabriek, die ze 19 april dacht ik dat het was. Even de data, wil je me kwalijk nemen. Ja. En of ik dat in kaart wil brengen, tenminste via de videocamera's, zeg maar. Ja, en dat is toch wel... Mooi, ja. En er is hier ook een open koffie, geloof ik, op 19 april. Dus misschien ben je er ook wel aanwezig. Nou ja, ik ben bij probeer zoveel mogelijk. Kan niet overal aanwezig zijn. Nee. Ik doe ook nog veel voor RTV Krimpen de Waard, waar ik gewoon als vrijwilliger blijf werken, zeg maar. Ja. Dus hebben we net de installatie van de nieuwe burgemeester gefilmd. Dus Ja, natuurlijk. Maar er moet ook brood op de plank, Alex, denk ik. Dus, dat is zeker. Aan jou om aan de weg te timmeren. Jouw website is www.alma... Nee, sorry. www... Oh ja, punt. Alma. Sorry. Streepje. Filmproducties.nl. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja, helemaal. Dus nogmaals www.alma-filmproducties.nl. En dan als je die aanklikt, dan... Dan gaat er een spetterende film verschijnen over de activiteiten die jij gaat doen. Zelfs als je geen film nodig hebt, wil je toch een film laten zien. Nou, ik ga er absoluut naar kijken. Ik wens je vanuit ook RTV natuurlijk enorm veel succes. En heel veel klanten toe met dit nieuwe bedrijf in Krimpende Waard in ieder geval. En ver daarbuiten. Dank je wel voor je bijdrage bij dit programma, Alex. Jij bedankt voor de tijd. Dank je wel. Graag gedaan.